jongens en welkom terug op mijn kanaal en welkom terug bij weer een nieuwe Beautybox unboxing. Ik ben dit keer best wel laat met de Beautybox, maar dat komt omdat er dit keer wat postproblemen waren geweest, waardoor mijn Beautybox weer geretourneerd werd en geen idee waarom. Maar goed, vandaar dat de Beautybox iets later is. Maar ook daarom heb ik een andere soort van unboxing van de Beautybox. Ik heb de box al geopend en ik heb de producten die ik al kon gebruiken, heb ik al een keer gebruikt. Dus ik kan jullie de producten die erin zitten laten zien en ook gelijk even kort mijn mening erover vertellen. Dus ik dacht dat het wel een leuke toevoeging zou zijn voor een keer. Laat me even bij de reacties weten of je liever zo'n manier van unboxing hebt of de gewone normale manier. Want de gewone normale manier vind ik ook heel erg leuk. Dus ik dacht, laat ik eens een keer iets anders proberen. Maar ik heb voor me een box met leuke inhoud. En ik kan er ook wel wat over vertellen. Want inmiddels heb ik wel een mening erover gevormd. Dus laten we snel beginnen. Hebben ze in deze video dan gezellig? Pas je duimpje omhoog. En vergeet je ook niet te abonneren als je hier nieuw bent. En laten we nu echt beginnen. Dus ik heb hier de box. Wat mij eigenlijk niet meteen is opgevallen, pas net toen ik de box weer pakte, was dat er geen brief in zat dit keer. En dat zit er normaal gesproken wel. Er zit wel een boekje in, maar normaal gesproken zit er ook altijd een briefje bij. Dat is dit keer niet het geval. Ik weet niet of het bij iedereen zo was. En als ik de box open, dan valt er een zakje op. En dit is van het merk Devoted Creations Tanning Skincare. En dit zijn allemaal producten dus die te maken hebben met of zelfbruining. Of als je naar een zonnebank bent geweest of zo, dan moet je je hiermee insmeren. En er zitten dus twee, ja, ik denk een soort van minis bij. En één daarvan is een, dit is een dark tanning lotion. Dus ik denk dat dit een lotion is. Nou, ik heb ook wel eens meegemaakt dat ik zoiets moest insmeren voordat ik naar de zonnebank ging. Of dit is een zelfbruiningscreme, of het is zo'n crème voor tijdens zonnebaden. Bruiningsversneller. Dit is volgens... Ja, dit is een bruiningsversneller. Dus deze doe je bijvoorbeeld op als je gaat zonnen. En ik denk dat dit is een moisturizer. Dat je dit dus moet gebruiken nadat je gezond hebt. Ja, het herstelt, verkoelt en hydrateert de huid. Dit is echt super fijn, want binnenkort ben ik weer van plan om naar de zonnebank te gaan. En dan kan ik dit lekker gebruiken. En er zat er ook nog iets van een... dit bij. Oh nee, dit is voor waxing. Dat is iets anders. En er zit er ook nog een lipbalsem bij van het merk. En dan heb ik hier nog iets van een kortingscode voor Brazilian waxing. Volgens mij hoor. Even kijken, wat staat hier nou eigenlijk? Ja, voor een behandeling Brazilian Wax Treatment. Ik heb dat nog nooit van mijn leven gedaan. Ik ben eigenlijk soort van benieuwd naar een Brazilian Wax, maar tegelijkertijd ook niet. Want het is natuurlijk geen charmant idee dat je daar zo met je harige toestand zo hard ligt. Ja, dat... maar goed, er zit ook een soort van een mini bij voor na de Brazilian Wax, denk ik. Dus er zit gewoon iets van korting in. Dus dat is altijd leuk. Dan wil ik met iets beginnen. Wat ik vandaag voor het eerst heb gebruikt. Trouwens, al die producten die ik zo meteen laat zien heb ik vandaag voor het eerst gebruikt. Maar ik heb hier als eerste een Mattifying Emulsion MT Plus Sheer Primer en Pore Refiner. En dit is hoe het eruit ziet. Het is een kleine verpakking, maar ik vind het wel prettig eigenlijk. Ik neem niet zoveel ruimte in. Mijn eerste indruk is eigenlijk heel erg goed. En dat is... voornamelijk te danken aan de primer die ik gisteren heb gebruikt. Ik heb namelijk gisteren ook een nieuwe primer gebruikt die ik zelf heb gekocht. En ik was er eigenlijk niet zo tevreden over. Terwijl, nou, mijn eerste indruk was gewoon best wel slecht. En vandaar heb ik eigenlijk helemaal geen probleem met deze primer. Dus mijn eerste indruk is heel erg goed. Ik ben heel erg benieuwd hoe het me verder gaat bevallen. Het is ook trouwens voor normale two combination sensitive skin. Dus dat is ook echt precies... mijn huidtype. Dus daar ben ik echt heel erg blij mee. En nou, mijn eerste indruk is gewoon heel erg goed. Want gisteren had ik heel erg last van hele vette huid. Terwijl het een matterende primer was. Maar daar zal ik in de toekomst wel over vertellen. Dus daar was ik echt gewoon ontevreden over. Maar vandaag heb ik echt nergens last van. En mijn foundation ging ook wel lekker op. Dus hier ben ik blij mee. Ik zal trouwens nog even kijken of er iets in het boekje staat hierover. Oh my Jesus. Deze kost 20 euro bij 20 milliliter. En hoeveel milliliter is dit? Geen idee. Ik weet niet hoeveel milliliter dat is, maar
Bij 20 milliliter is die 20 euro. En de eye cream is 30 euro bij 15 milliliter. Volgens mij is dit ook 15. Ja, dit is 15. Dus deze is full size. En echt goed duur. Het is een uniek verfrissend product met een verstevigende en liftende werking. Dus deze heb ik ook vanochtend voor het eerst gebruikt. Ik moet zeggen dat ik hem best wel lekker vond. Wat ik vaak met oogcremes heb is... ik heb hier echt super mega gevoelige huid. Dus ik heb vaak dat mijn oogcremes heel erg prikken. Dat had ik met deze niet. En het voelde heel erg lekker verfrissend. Dus dat klopt wel wat er op de verpakking staat. En dit is hoe het tubetje eruit ziet. Is gewoon... ja, gewoon handig. Ben ik echt wel heel erg blij mee. Ik ben benieuwd wat het doet op lange termijn. Dan heb ik hier een eyeshadow stick. Dit is hoe die eruit ziet. Dit kleurtje. En het is echt wel een heel mooi kleurtje hoor. Kijk. Mooi toch? Ik had hem dus vanochtend gebruikt. En ik dacht, weet je wat, YOLO. Ik ga dit ding gewoon echt over mijn hele ooglid gebruiken. En toen keek ik naar mezelf en ik dacht, wow. Dit ziet er echt niet uit. Dus toen heb ik wat oogschaduw bijgepakt en heb ik het soort van in mijn crease geprobeerd te blenden. Nou, dat ging dus best wel moeilijk, omdat dit dus best wel crème-achtig is. In ieder geval, mijn tip is om dit te gebruiken bovenop oogschaduw. Ik denk dat dat beter werkt, want mijn oogschaduw ziet er op dit moment echt niet uit. En van deze afstand kun je dat waarschijnlijk niet zien. Maar ik kom even dichterbij en dan laat ik jullie zien wat ik ermee bedoel. Omdat het natuurlijk zo'n crème oogschaduwstick is. Het is wel echt een mooie kleur hoor. Maar omdat het dus zo'n crème oogschaduwstick is, dan gaat het heel erg in de lijntje zitten. En ik ga even jullie laten zien wat ik daarmee bedoel. Kijk, als ik nu naar beneden kijk, als het goed is, zie je dan dat het er echt niet uitziet. En dat heb ik zo even voor jullie gelaten, zodat jullie dat even goed kunnen zien. Dus mijn eerste indruk is niet zo best. Maar ik ga hem zeker wel een keer gebruiken bovenop oogschaduw. Ik denk dat het dan wel zou helpen. I don't know. Ik ga het gewoon proberen. En dan als laatste is het deze Luminizer highlighter stick. Van hetzelfde merk overigens. En dit is hoe het eruit ziet. Oh, hij wil het niet echt scherp stellen. Kijk, echt wel een hele mooie highlighter stick. Hier ben ik super blij mee. Want hij kan heel erg precies onder de wenkbrauw aanbrengen. In mijn ooghoek en zo. Ik heb hem trouwens niet op mijn gezicht gebruikt. Ik besef me ineens dat ik vandaag überhaupt geen highlighter op heb. Dus ja, ik ga het even aanbrengen op mijn gezicht. Want vanochtend had ik dus dat gebeuren met mijn ogen. En ik dacht, ja, dit is ook zo'n soort crème iets. Dus ik durfde het eigenlijk niet zo goed te gebruiken. Maar ik ga het nu wel even opdoen. Hier. Oh jezus, ik heb nu echt het idee dat ik mijn make-up look verpest. Nou, best wel mooi eigenlijk. Ik ben alleen bang dat het in het echt, want op camera lijkt alles toch beter, dat het in het echt misschien wat vet lijkt. Maar goed, mijn eerste indruk is heel erg goed. Hier ben ik echt wel blij mee. En het was alles wat erin staat, jongens. Dus ja... Trouwens, voor degene die het niet weten, Beautybox is een maandelijks abonnement. Het kost €14,95. En de waarde die erin zit, ligt meestal of eigenlijk altijd veel hoger dan wat je ervoor betaalt. Dus het is altijd wel heel erg leuk. Het is altijd een verrassing wat je thuis krijgt gestuurd. Ja, dat is gewoon echt superleuk. Maar goed, laat me echt even bij de reacties weten of jij dit een leuke manier van unboxen vindt. En dan voor nu een fijne dag verder, jongens. En ik zie jullie de volgende keer weer. Doei!